Une tu voz a mi voz para gritar que triunfamos, que el mundo ya se cansó. Aquí seguimos los dos sin renunciar ni ocultarlo. Lotiti, overdreven, van een beat. Ik kan niet wijzen, ik is klaar aan mijn poesen. Ja, raar. Ik is lotiti, overdreven, ik is van een beat. Ik kan hem niet karen, ik is van een karen af. Ja, raar, ja, oké. Ik kijk op de phone, ik is klaar gegeven. We fokken een jakker, zagen we zitten weer beken. Ik heb kamer met moeder geroken. Ik sta met die boer, ik is het kwaad, we doen het kataar. Ja, mijn oors verftek, bloed te hooi. Ik kan niet nog een tas, ja, ik heb tas. Ik ben mij dronken, ik zal me pitten. Ik kan hem weer wijzen, ik zal hem posten in een wijze wanneer ik hem kijk. Ik kijk, ja, ik doe niet de boos en ik kom in kalen. Op in de kalen. En op dat moment naar je stuk kan je niet trappen. Op in die bloesiatie. Ik is al getuigen in de lotissie. Op in die, ik zal zelf in een beat. Ik is er altijd in. Op in die tijden, op in die besloten, op in achterbetuig. Ja, lot je de piek. Op in de trek, ik ben even meer op vloekje bestemd. Ja, kom weer man toe, dus ja toe. Ik rook op pijpen en weer ja toe. We fokken op ballen, een kaas. Ja, fokken in de sunset. Als fokken, ja, one tot dit. Ja, kata, die mannen. Osse,